Hugo Wanner en ik werk al 30 jaar bij Fairfin VZW. Van opleiding ben ik socioloog en heb ik ook economie gestudeerd. En ben vooral bezig met vernieuwende geldsystemen of vernieuwingen in ons geldsysteem. Lokale munten, of ik gebruik daarvoor graag het woord gemeenschapsmunt, zijn toepassingen van een geldsysteem, maar anders dan de euro. En die systemen worden meestal heel lokaal in het leven geroepen om vooral sociale of ecologische doelen te gaan dienen. Dus een paar voorbeelden daarvan, waar we vanuit Fairfin ook aan hebben meegewerkt, zijn bijvoorbeeld de torkes. Het torke is dan de munteenheid. Die wordt gebruikt in een wijk in Gent, een wijk waar veel problemen, achterstelling enzovoort voorkomen. En door het introduceren van dat instrument kunnen bevolkingsgroepen terug met elkaar meer transacties doen, helpen in een volkstuintje gaan werken en dergelijke. Andere voorbeelden zijn de troeven in Turnhout, die vooral werken op sociale cohesie, of de e-portemonnee in Limburg, waar vanuit de afvalintercommunale, dus in de eerste plaats rond afvaldoelstellingen, maar ruimer ook naar gemeenschapszin wordt gewerkt. Dat is een beetje een moeilijke vraag of een dubbele vraag. In die zin, met de munten die we zo creëren, bereiken we doelen die met de euro niet bereikt worden. De Europese Centrale Bank onder het motto quantitative easing doet een enorme emissie van munten, maar er blijven een heleboel noden, zowel ecologisch, sociaal en dergelijke, die niet opgevuld geraken. Door een eigen munt te creëren met heel specifiek die sociale en ecologische doelen, bereikt heel wat met die euro niet bereikt wordt. Dus het gaat de euro zeker niet vervangen, maar is wel een heel interessante aanvulling op de euro. En in die zin dat er courante transacties mee gebeuren, ja, vervangt het ook wat het huidige liquide geld had kunnen doen, maar niet doet. Binnen een geglobaliseerde economie zien we vooral het primaat van de dollar, de euro, de yen. In die zin zijn ze ook in een geglobaliseerde economie een heel interessante aanvulling. En tegelijk realiseren ze doelen die met die munt, met de geglobaliseerde munten niet tot stand komen. Een tweede aspect is dat de technologieën waarop dat werkt, en dan denk ik vooral aan ICT-toepassingen, ook die zijn nu geglobaliseerd en daar zullen die munten wel gebruik van maken. Dus het zullen heel lokale toepassingen zijn, maar ze gaan technologieën gebruiken die wereldwijd verspreid zijn.